nog een. Oh. Kijk voor die mensen. Kijk. Kijk aan. Kijk, oeh. Wat is zijn oogjes? Hey. Oeh. Oeh, Sisa. Al zijn lappie. Kom eens via een mondje af. Oeh, wat een geluidjes is dat? Zie je even opa en oma? Dat is helemaal goed. Oma heeft nog een buisje, papa. Dat kan wakker worden. Dat is al mijn mes ook. Oh, dat is oogjes. Dat is geen oogie. Dat is twee oogjes. Hallo. Hey. Oh nee, niet dit niet. Kom eens. Oh, nu komt Bertie weg. Ach, kom eens. Dat is hij. Ja, kijk aan. Je slaapt niet die altijd. Hey. Een mondje af. Dat is hij. Dat is hij. Kijk aan, kijk aan. Hele. Oeh, wat een gezichtje is dat. Wat een gezichtje is dat. Kijk, eens weet wel hoe groot is jouw handjes. Oh, ja, kijk aan. Kijk eens. Wauw. Hoe klein. En dan is hij groot, nou zeker klein. Dum. Ach, waar zijn oogjes? Oeh. Kijk, druk maar weer. Wat is dat dan? Ja, maar dit kan niet met de stop.